Een uur lang in een tent te sliepen om yield op te heljen voor de pinguïns. Dat is wat de 12-jarige Isolde van Schiermonnikoog dien had. Toonsje op haar jitje eindigde haar avontuur in de tinten. En zocht ze weerom op het Aroene Ier. Het was heel leuk. En de regen geeft soms ook best wel een rustgevend geluid. Het was wel gezellig met alle knuffels om me heen. En het was knus. En er was ook nog een keer dat je niet uit je tent durfde te komen omdat er een bij in de voortent zat. Er zat een keer een vogeltje in de voortent. Ik heb mijn haar wel eens in het kutten. Ja, ze is heel erg trots. Ja, dat ze dit gewoon heeft doorgezet. En nou, het was soms echt niet gemakkelijk, want dan ging ze in de stromende regen naar die tent toe. En dan kwam ze er in de stromende regen ook weer uit. En soms ook als er familie hier te logeren was, nou, dan vond ze het heel leuk eigenlijk om met haar broertje en haar nichtje op één kamer te slapen. Maar dat was heel streng voor zichzelf. Ze zei van ja, dan ga ik toch de tent in. Ik heb ook wel eens een avond overgeslagen, want bijvoorbeeld met het vuurwerk rond 1 januari, dat vonden mijn ouders niet zo veilig. En het was ook best wel koud geweest, dus -5 was echt de max. En hij is ook wel eens ingestort aan de voorkant, dus toen moest ik om 3 uur mijn ouders bellen. En op vakantie, want dat is wel gezellig om ook bij de familie nog te zijn. Omdat de tinten nog stiet, bloot ze nog een extra nachtje sliepen. Nou, slaap lekker. Maar daarna gaat Isolde weerom naar haar sliepkamer. Maar haar vertrouwde slieplak zal ze wel missen. Ik denk dat het zo licht is 's ochtends. En de vogels, want binnen hoor je dat een stuk zachter. Dat is wel een mooi geluid. Isolde had meer dan 10.000 euro ophellen met haar actie. De kind nog doneren worden ont midden juli. Ja, dan had je bijna een waterbed eigenlijk.